Foutje heb gemaakt. Ja, luister maar. Lieve Leonie, wie had dit 9 jaar geleden, toen wij elkaar uitgerekend op deze plek leren kennen, gedacht? Ik dacht echt dat het hier was. Als je mij toen had gezegd dat ik überhaupt nog zou gaan trouwen, had ik voor gek verklaard. Na bijna 9 jaar samen te zijn geweest, is het met recht tijd voor de volgende stap in ons mooie leven. Ik heb je leren kennen als een hardwerkende, loyale en zeer charmante vrouw. En eigenlijk had ik gelijk al door dat jij een blijvertje moest worden. Het gegeven dat ik jou zometeen mijn vrouw mag noemen, vervult mij met trots en met blijdschap. Je humor, ook al moet je daar zelf vaak heel hard om lachen, je zorgzaamheid en je doorzettingsvermogen zijn eigenschappen die je mij dagelijks toont en welke mij nog steeds af en toe verbazen. Dat zijn naar mijn mening ook gelijk de punten waar we elkaar in versterken en waardoor ik zeker weet dat wij een fantastisch duo zijn en ook zullen blijven. Je bent een prachtige vrouw, de betere helft van mij en daarom beloof ik je dat ik je altijd zal respecteren, van je zal houden en dat ik altijd voor ons en onze familie zal blijven zorgen. Ik hou van je. Lieve Ricardo, vanaf het moment dat we elkaar voor het eerst ontmoetten, was er meteen een vonkje tussen ons. Bij de put bij Bode, het raketje op de sloop, die kwam daarna. En onze eerste date in het park was de aantrekkingskracht en de humor al sterk aanwezig. Toch vond ik mezelf aan jou binden eerst een beetje spannend. Misschien wel omdat ik diep van binnen wist dat dit voor altijd zou gaan zijn. Maar jij bleef moeite voor mij doen en trok alles uit de kast om mij voor jou te winnen. En ja, dat heeft gewerkt. Ik ben stapelverliefd op je geworden. Bij jou kan ik volledig mezelf zijn. We kunnen samen lachen, dansen door de kamer, meezingen met die soms vreselijke Nederlandstalige hits. Maar bovenal voel ik me bij jou vertrouwd. Jij geeft mij de steun en de ruimte als ik die nodig heb. Bij jou voel ik me thuis. Jouw zorgzaamheid voel ik altijd en overal om me heen. En naast de liefde die je aan mij geeft, geef jij jouw liefde ook aan mijn familie en vriendinnen. Ik kan je niet uitleggen hoe belangrijk dit voor mij is en hoe erg ik jou waardeer hiervoor. Ik beloof jou dat ik altijd mijn best zal blijven doen voor ons huwelijk en dat ik je altijd mijn liefde zal laten voelen. Ik zal altijd voor je zorgen en je liefhebben en je waarderen. Lieve schat, ik kan zeggen dat ik onwijs trots ben dat ik mijzelf over een paar minuten jouw vrouw mag noemen. Ik hou van je. Tivolio Tante Ben. Mooi hoor. Heel mooi. Ja, het is zover. Ricardo en Leonie, jullie gaan zo ja zeggen tegen elkaar. Ricardo Fada, neem jij aan tot jouw vrouw Leonie Mientje Francisca Opdijn? En zul jij je houden aan de wettelijke verplichtingen? Wat is hierop jouw antwoord? Ja. Kort en krachtig, ja.
En dan ook aan jou, Leonien. Wat is hierop jouw antwoord? Ja. We hebben het allemaal kunnen horen, dus verklaar ik dat Ricardo en Leonie vanaf dit moment officieel man en vrouw zijn. Meneer en mevrouw Vada, jullie mogen elkaar kussen. Houd je lach in je ogen, houd het vuur aan in je ziel en houd je zorgzaamheid, passie en je doorzettingsvermogen voor en met elkaar.